in de tuin wilde komen en dat is gewoon echt niet de bedoeling. Weet je, ik waardeer enorm gewoon dat er zoveel kijkers zijn. Goed, nou is het dus een nieuwe KitKat, dames en heren. Of ik zeg nieuwe KitKat, maar een koffie. En die smaakt naar KitKat. Dus ik dacht, weet je, laten we die maar eens gewoon eens gaan proberen. Dus ja, hoi, laten we doen. Die ik nog niet hoi gezegd had. Hallo allemaal, super goed dat jullie bekeken naar weer een gloednieuwe vlog. Het is weer heerlijk weer. Naar de regenachtige vlog van de vorige keer. En inderdaad, ik heb een keer een nieuw soort koffie. Of wij hebben een keer een nieuw soort koffie. Dat is namelijk KitKat. Dus. Holy shit, maar deze is lekker. Oké, deze is echt lekker. Goed gekeurd hoor, heerlijk. Elmo, het is een fontein en dat is niet de bedoeling dat je eruit gaat drinken. Kat. Maar het zat er nog steeds leuk bij, hè, zo. Zie je dat? Heel rustgevend. Ach, wat is het toch ook weer heerlijk weer. Goed, inmiddels zitten we eventjes weer rustig. Ja, ik ga voor rustig in de tuin zitten. Kussens zijn even opgeborgen in het kistje daar zo. En ja, nu moet ik nu toch nog even wat kwijt. Zoals jullie weten, is ons huis privé. Gewoon, de tuin is privé. Er zijn regelmatig natuurlijk mensen geweest die in de tuin wilden komen. En dat is gewoon echt niet de bedoeling. Weet je, ik waardeer enorm gewoon dat er zoveel kijkers zijn. We waarderen het enorm. Dat gewoon mensen echt de video's leuk vinden. En hou het vooral ook zo. Hou het vast. Dat je de video's leuk vindt, dat is allemaal goed. Alleen thuis en werk is ook gewoon privé. Ik heb natuurlijk naast dat ik op YouTube video's maak en afleveringen maak, heb ik ook gewoon privé. En het is dan regelmatig voorgekomen dat als ik bijvoorbeeld aan het werk was, dat dan heel veel mensen... Betty! Of een heel goed groep dames waren die dan een foto vroegen. En dat is niet de bedoeling, jongens. Het is wel de bedoeling dat je gewoon privé hebt, zeg maar. Naast dat je gewoon YouTube doet. En lekker die vogeltjes op de achtergrond zo. Maar goed, dat is dus wat ik bedoelde. Nogmaals, ik waardeer het enorm zoveel kijkers. Alleen, het is wel echt gewoon fijn als, er, zeg maar, als mijn camera blijft staan. Dat is niet wat ik wilde zeggen. Nah, mijn camera blijft gewoon niet staan. Het is wel fijn als je privacy ook een beetje gerespecteerd wordt. Naast dat je wat ik op YouTube allemaal doe. Video's maken blijft altijd gewoon mijn ding. Het blijft altijd gewoon leuk. Alleen het nadeel van sommige dingen is gewoon dat je moet heel veel privé inleveren. En dat besef ik me soms nog steeds niet helemaal. Dat als je waar ik ook kom, waar ik ook ben, of ik aan het vloggen ben of ik een aflevering maak met mijn grote camera of wat dan ook, je wordt overal herkend. En dat is een beetje het soms een klein beetje het nadeel van YouTube, maar ik deal ermee en dat is wat het is. Alleen soms is het niet altijd fijn. Dus eigenlijk is het heel simpel wat ik jullie wil vragen, is gewoon respecteer onze privacy. En oei, ik kan hier zo lang naar blijven kijken. Gewoon het fonteintje. Zie ik mezelf trouwens in de spiegel of niet? Ja, kijk. Hallo. Toch wel gek hè, dat je gewoon... Jarenlang heb je natuurlijk onze tuin... Hey! Ik kom ook weer eens skinny op mijn woorden hoor. Jarenlang heb je natuurlijk onze tuin gezien dat hij helemaal leeg was en verlaten en kaal. En als je dan kijkt naar hoe het er nu uitziet, gewoon helemaal veranderd. Zoveel anders, er komen natuurlijk nog lampjes aan, maar vrees dat ook in deze vlog nog even op zich laat wachten. Ik had namelijk net even op de post gekeken en... Het zou eigenlijk op een zaterdag al geleverd zijn in de vorige vlog, alleen nog steeds niet. Dus ik ben bang dat jullie dat in de komende vlogs ergens nog te zien krijgen. Dus de tuin wordt steeds verder en verder en verder mooier. En als laatste, dames en heren, wat ik jullie als laatste nog even kan zeggen is... Volg je geluk, dan word je gelukkig. Je wordt gelukkig van om je door je geluk te volgen. Letterlijk. Zo, jeetje, dames en heren. Ik heb ondertussen even onder het bedstof gezogen en even alles netjes gemaakt onder bed. Maar mijn god... Wat lag er stof onder? Het is echt niet normaal wat er stof onder lag. Jeetje, daar is een verlaten gebouw nog niks bij. En is weer geslaagd. Ja, wat minder geslaagd is, is dat op dit moment nog steeds niet mijn pakket is ontvangen. Voor de nieuwe lampjes hier zo. Ja, dat gaat nog wel even duren, ben ik bang. Nou, zien jullie dat, dames en heren? Echt, dit is het hoekje waar altijd de vitrinekast stond. En die staat dus hier zo. En dit gaat dan toch weg. Ik bedoel, het is tijd voor, na zoveel jaar tijd voor een nieuw kastje. Dit wordt allemaal opgehaald binnenkort met de kringloop. Oude... Halloween spullen zitten er tussen, nou, spullen van Sinterklaas. Je moet een beetje opruimen. En dat raad ik eigenlijk in ieder aan om het ook te doen. Als je nou echt een huis hebt wat gewoon vies is of gewoon heel erg veel rotzooi heeft. Oude foto's waar niks meer mee doet, gewoon spullen waar niks meer mee doet. Ruim het dan gewoon op, dan ben je gewoon heel snel vanaf. Want dat geeft zoveel meer rust en ruimte, gewoon alles opruimen waar je gewoon niks meer aan hebt, zeg maar. Oké, dit is een spacehead. Hallo. Zie je dat? Ik kan mezelf in de spiegel zien. Ja, ik ben nog een keer echt een obsessie met spiegels, ik weet niet wat het is. Maar het is wel heel erg spacend zo. Ja, dan is je huis weer netjes en het geeft een stuk minder of minder
stuk meer overzicht. Elmo, dat moet je. Ja, meeuw. Dat dus. Ik ben bang, dames en heren, dat jullie nog even moeten wachten op de lampjes. Want voorlopig komen ze nog niet. Oh ja, en als laatste, dames en heren, voor degenen die willen weten, we hebben natuurlijk plantjes hier zo. En wie altijd plantjes verzorgt. Ja, dat kan natuurlijk maar één ding zijn, hè. Dat doet mevrouw Toekie. Wat? Ik zie net niet onder de parasol of onder de paraplu. Maar dat is dus onze bloemenmeisje. Die regelt de bloempjes. Daar heb ik zelf weer geen werk aan. Schilt weer. Ja, dus met dat editen heb ik ook geen werk aan. Nee, maar ja, het editen kost meer tijd dan het bloemenwater geven. Maar ja, jij bent lekker buiten. Ik zit binnen achter de computer te editen. Het zou het verschil moeten zijn, hè? Zo dames en heren, dat is de vlogger van vandaag. Ik heb hier al een beetje van genoten. Vergeet er niet op blauw duimpje omhoog te doen. Ja, ik zie het niet uit, ik weet het. Het maakt niet uit, het is heel anders. Bedankt voor het kijken nogmaals. Vergeet dat blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet te abonneren op mijn kanaal. Hier ben je niet gedaan. Check je bij de volgende vlog om 5 uur gewoon weer op mijn kanaal met die of aflevering. En dan zeg ik zoals altijd, en ook vandaag, goed petje jongens. Blijf positief en peace.